aan Nancy in love. Je moet het echt horen, aan Nancy verliefd. Tot over aan Nancy verliefd. Tot over zijn oren, aan Nancy in love. Je moet het echt horen. Je moet die ogen doen, hoor. Jij gaat zingen, toch? Zo. Aan Nancy verliefd, tot over zijn oren. Kan iets, hoe noem je dat? Trager zingen. Snap je wat ik bedoel? Want je zingt niet, zit wel op timing, maar... Je moet het echt horen, aan Nancy verliefd, tot over zijn oren, aan Nancy in love. Je moet het echt... Tik en tak, het is geen grap. Tik en tak, het is geen grap. Als je soms ziek, zijn het symptomen van een... Je kunt er zo een breakdance op scoren. Juist, Ja. qua lengte heel goed. Even luisteren. Het is geen grap. Zijn hart gaat verschrikkelijk tekeer. Heeft Anansi soms een drumcomputer ingeslikt? Hehe. Moet je die Piet nou toch eens horen? Je kunt er zo een breakdance op scoren. De allereerste zin. Job, ja mensen, je lacht je rot. Een luizenbaan bij de poel van koning Baas. Oh, zo cool. Horen, aan Nancy verliefd, tot over zijn oren. Ja,